Hallo iedereen, ik ben Jesse. Fuck you. En mijn video loopt vast, kun je even zeggen hoe ver je bent? Jij moet zeggen, godverdomme, jij bent degene die opneemt. Hoe ver ben jij? 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, godverdomme. 18, 19. Waar ben jij? 23, jij? 23. 26, 27, 28, 29. Ik wacht niet. Ik wil gewoon weten of je bij hetzelfde moment bent als ik. 34, 35, 36. 37, 38, 40, 41, 42. Zij, ben ik goed? Ik ga minuut 1. Jij bent bij minuut 1? Ik ga bij minuut 1 en wacht op jou, ga! Oké. 57, 58, 59, 1 minuut! Zo. Goed zo. Oh, bravo, jongen. Je moet wel precies op dezelfde tijd beginnen, hè? Anders dan kon het... Want bij mij kan het ook fout gaan. Wauw, normaal gebeurt het bij jou dat jij moet tellen, dat ik moet tellen, maar dit... Wat heb jij? Nee, wacht, jij hoeft er niet te tellen, ik tel dan wel. Dit waren met z'n best. Alleen jij die focus blijft. Jij bent ook één. Ik heb er niks verstaan door Skype, of zodat je stem doormidden knipt. Jij bent degene die opneemt en jou moet ik dus volgen. Ik neem alleen het geluid op, dus je hoeft me niet te volgen. Moet er maar één iemand zijn. Nee, ik wil je niet mijn telefoonnummer geven, oprotten. Dus Bill, laat Bill. Bill kan de zij krijgen. Oké, ik weet trouwens nu hoe je Eevee krijgt. Ik snap het niet, waarom? Je moet eerst Bill uit de Pokémon Center halen, dan moet je bij dat ene huis komen waar Bill in leeft. Dan moet je van Bill dat Eevee krijgen. Werkt het internet toch wel? Nou, goed genoeg. Oké. Dus dan kun je mij horen. Ah! Dat is wat? Ja! Het is altijd jij! jij! Nou, we weten toch allemaal dat mijn stem perfect is? Het is geweldig! Niks is beter dan mijn stem. Dat is toch dat je kan geen Dratini kopen. Wat kan ik niet? Je kan niet geen Dratini kopen. We want forever. Wat? Je kan niet geen Dratini kopen? We want forever! 0 uit 10! Slechte spel ooit, niet kopen! Werkt het internet toch wel? Waarom heb ik al... Oh nee, het internet werkt niet, ik zit niet te kijken. 3, 7, 3, 8, 9... Ja. Nee... Sorry voor de onderbreking, het is allemaal Ernest's schuld. Goh. Ik heb zin om iemand op iemand te jagen. Oh kijk, daar is Bill. Hallo Bill. Kun je ons Eevee geven? Wat? We moeten eerst naar je huis toe gaan voor je ons de Eevee geeft? Fuck you too, Bill. We zijn te lui om te lopen. Weet je wat ik heb geleerd? Bill is dus eerst van Johto-regio en ging dus naar de Kanto-regio om daar shit te doen. Zoals een Eevee. Ging je ook een keer naar de Hoenn-regio? Want ik weet dat iemand naar de Hoenn-regio ging en toen... Dat zien we in onze... Dat zien we wel op jouw LP met Pokémon Emerald. Ja, over 5 jaar. Ja. Nog internet verbinden. Ja, het is allemaal internetverbinding zijn schuld. Het is echt niet mijn schuld, nee. Ja, het is als... Ben je boos op... Zijn schuld, niet internet, zijn schuld. Ben je boos op mij? Nou, niet zo chagrijnig. Hey, dat als een sneeuwstorm op je afkomt betekent niet dat je boos op mij moet worden. Het is niet mijn schuld dat jij dom genoeg bent om een sneeuwstorm op je af te
Weet je, ik wist niet wat een honden is, maar het is nu omgekeerd. Nu maak jij mij boos. Yes! Het is me gelukt! What the fuck, je hebt de Love Return gecheat! Nee! Je hebt geen bewijs! Je zei het tegen mij! Nee! Je zei het ook dat niet spoilen dat tegen in een van de afleveringen, dus dat bewijst dat jij het wel hebt gedaan. Nee! Leuk gedaan! Er is ook geen Love Return dat je hier kunt vangen, er is alleen maar één weg! Nee! Bewijs dan dat, dat je Love Return op dit punt wel het spel kan halen. Wat? Het waarbij je Love Return kunt krijgen. Er is nergens waar je Love Return kunt krijgen op dit punt van het spel. Wel met de events. Oh ja, events. En dit is op een emulator. Veel grappig. Ja, yeah, het is mogelijk, ja. Yeah. Het is niet mogelijk, Rob Rotten. Mogelijk. Oh ja, het is mogelijk. Wacht even, je muis was ergens op opladen. Wat was je aan het doen? Iets. En ik weet niet van. Ernest, hoe vaak moet ik het dan zeggen? Geen porno kijken terwijl je Pokémon zit te spelen. Not the ranging boner. Dit spel is zo erg. Het spel is vatbaar, wil je dat zeggen? Ja. Ga je al je geloven... Ga je alles wat wij in gelooft gewoon weggooien door dit spel en de... Nee, dat is belinderd. Oh ja, dat is waar. Daar. Oeps, ik zei een naam! Wat een stoutrip ben ik. Ze kijken toch deze video niet. Zij had geloofd. Zij had alles waar ze in gelooft. Ze had heel veel dingen waar ze in kon geloven. Vlak maar, ik denk dat, dat er zoiets was. Echt waar? Hé, hey, kijk! Solid Snake! Solid Snake! Facepalm. Ja. Ach. Oh, wacht, nu weet ik waarom Solid Snake in Super Smash Bros. Brawl zat. Hij zat als wel in een Nintendo-spel, hij zat in Pokémon. Ik kan noemen een Nintendo-spel waar hij wel op zat. Hij zat op geen enkele Nintendo-spel volgens mij. Dus dan gaan we op onderzoek uit, wat dacht je daarvan? Goed, ga jij op Google, ik kijk naar de video. Goed, dat doe ik na deze video, want ik kan, want ik ben bang dat het dat kaart buitenvalt. Okay. Ik wil niet dat het mijn schuld is. Ik offer mezelf op en kijk naar deze shit video in plaats van jij. Daar is niks nieuws aan. Oh, dat is waar. Hé, hey, kijk, je vecht weer tegen Zilver. Hey Jesse! Ja? Hadden we dat ook in hardcore en soms wordt dat maar hier vechten? Nou, niet ondergrond, niet onder de grond eigenlijk, wel boven de toren. Nou, niet echt boven de toren, maar je begrijpt wat ik bedoel, de hoogste verdieping van de toren. Ja. Yeah. Opnieuw, ik heb net Pokémon hardcore en soms uitgespeeld. Ik wel. Ik moet het alleen weer doen, want ik ben alleen een beetje moe van Pokémon nu. Want ik zo al door Emerald en Platinum uit te spelen. Ja, Platinum was niet zo erg. Emerald was erg. Ja, dan ga je nu nog een keer en dan ga je later nog een keer doen. Emerald was leuk, alleen het duurde lang. 30 minuten. Dat is volgens mij het lengte die ding altijd zou hebben, nee, Pokémon spellen. Niet echt. Ik heb Pokémon Platinum veel eerder uitgespeeld. Ik heb Pokémon Fire Red en Leaf Green. Oh, die heb ik zo snel uitgespeeld. Pokémon Emerald duurt veel langer. Oké, dan. Ik kan wel dat ik bij de meeste tijd geen idee had wat ik aan het doen was. Zoals je moest ook de hele tijd gaan surfen, je nam het op tegen de achtste gym. Ik vond het surfen eigenlijk niet zo erg in plaats van andere mensen. Andere mensen vonden het surfen wel erg. Ik had er niet zoveel problemen mee voor een of andere reden. Je had een probleem met de achtste gym. Fucking Kingdra. Drakendans! Wacht, wat deed hij? Oh ja, dubbel team! Rest! Drakendans! Dat was toch Drakendans? Er zat ijsbeam zeker weten in. Ja, of het was de... Ik weet niet, raakte in de war met degene van de Elite 4. Nou, ik ben wel zeker ervan dat er ijsbeam en Dra-res en ding zat. Ik wist dat het dubbelteam zat in de achtste gymleiders ding Dra. Ja. Kan ik maar trollloom! Oh.
Weet je nog? Lijnoen, de hele elite 4 dood. Oh, dat is vreselijk. Ik ga dat doen in de Emerald Let's Play. Goed idee. Nou, niet in de... Ik had er niet echt zo'n groot probleem mee toen ik het deed. Bij de commentary doe ik echt zo'n Lijnoen. Dan kunnen we erom lachen. Wat een val uit het niets. Dat was niet in de remake. Nee, dit is voor ons originele. Hij lag jou toch uit. What the fuck? Ik weet alvast de naam die ik moest geven. Jesse. Ja. Daar hebben we de legendarische honden. Suicune, Entei, Raikou. Ik denk dat ik Entei het coolst zou vinden. Ik vind Suicune het leukste, maar dat is mijn mening. Hé, hey, heb je ooit een legendarische gevonden, Suicune? Heb ik wat? Suicune. Weet je wel dat je hem ergens kan vinden om hem te kunnen vechten uiteindelijk. In dit spel kom je uiteindelijk tegen en in Heart Gold of Silver. Dan in Kanto kom je dan uiteindelijk tegen. En dan zegt die ene... De ene Suicune-jager zegt ervan... Ik geef het op! Jij wint! Hij staat nu voor je klaar! Vang hem! Laat me met rust! Weet je, ik denk dat ik misschien Suicune ga vangen, omdat het kan. Omdat het kan? Ja. Misschien, of heel misschien ga ik hem vermoorden. Pokémon Heart Gold en Soul Silver is deze god gewoon beneden in de onderste vloer verdieping. Hey, kijk, er was al die tijd een ladder daar. Ja. Yep. Slow down. Hey, dat hoort alleen bij mij te gebeuren. Dat zou ik ook weer naar te zoeken. Ah, mijn deel dan net gevonden. Oh, kijk, een vuursteen. Ik heb een vuursteen. Een vuursteen? Wacht, jij zat dus de hele tijd te zeiken voor een vuursteen voor helemaal geen reden. Ja, ik heb uiteindelijk die vuursteen gepakt. Weet je, eigenlijk had je dat gewoon moeten laten zien, gewoon een foto met... En ze heeft uiteindelijk een vuursteen! Ja! Weet je de enige reden waarom is voor mijn Growlithe? Growlithe? Ja, die moet een vuursteen hebben. Ach waar, wou je hem geen watersteen geven? Fuck water Pokémons! Of wat dacht je van een Leafsteen? Leafy to the Stone. Ik haat gras soort Pokémons. Het enige gras soort Pokémon. Er zijn maar een paar gras soort Pokémons dat ik leuk vind. Sceptile. Ja. Chestnut is best wel goed. Weet je, de zaktes van gras soort Pokémons zijn vooral. Kan je vooral bedekken met één met een steen soort aanval. Ik vind Torterra ook wel leuk. Ja. Het is een aardbeving. Hij is dubbel zwak voor ijs. Dat is waar. Dan en weer, jouw Quagsire is dubbel zwak voor gras. Ja. Net als Karchomp. Dubbel zwak voor ijs en Dragonite. Heel veel Pokémon zijn zwak voor ijs. Heel veel Dark soort Pokémon als je het mij vraagt. Goh, draak staat in het nadeel van ijs. Ja, maar heel vaak is het dubbel. Ja. Ik mix het wel heel vaak met de andere zwakte die tegenover ijs staan, hè. Yep.